welkom bij Lubach. Ik ben Arjen. Over 2 dagen zijn de verkiezingen en vanaf nu heb ik mijn stempas altijd bij me. In mijn binnenzak. Oh, kut. Wacht even. Oh, nee. Wacht even. Ah, nee, kut. Oh, fuck. Oh, kut. Wat is dit nou? Oh, hè? Wat? Oh, sorry hoor, een momentje. Oh, fucking... Wat? Kijk. Oké, maar... Nou, nog 2 dagen dus en er gebeurt zoveel. De lijsttrekkers zijn overal te zien. Ze hebben slaapgebrek, ze zijn wanhopig. Ze doen nu echt alles wat je vraagt. Ik weet soms niet eens meer of iets echt is gebeurd... of dat ik het heb gedroomd. Zoals dit. Pas. Ja, pas. De bal mag over, de bal mag over. We doen altijd wie het lang stil kan zijn als mijn auto... Meneer Timmermans, helaas, u heeft verloren. Maar dat betekent dat meneer Jette heeft gewonnen. Ja! Democratie, I love it. Kortom, hoog tijd voor een ritje in... Lubachs. Lubachs campagne carousel. Ja, Lubachs campagne carousel, want Den Haag is een draaimolen, de politiek is een kermis... en ik ben een propellervliegtuig met hele trage turbulentie. En het is ook wel echt loeispannend nu. Hè? Volgens een laatste peiling is het een nek-aan-nek race tussen 4 partijen. PVV, GroenLinks, PvdA, CDA en D66. En de VVD zit ook nog in de buurt, dus het kan echt een historische uitslag worden... zei Arjan Noorlander gisteren in Nieuwsuur. We dreigen op een unieke, in de historie nog nooit gebeurde situatie terecht te komen... dat de winnaar van de verkiezingen wel eens minder dan 30 zetels kan gaan halen. Zo weinig... Zo'n kleine winnaar hebben we in de politiek nog nooit gehad. Ja, de volgende premier wordt dus de minst gezaghebbende premier sinds... Dick Schoof. Nou, bij Pauw en de Wit zat de tafel dit weekend ook weer lekker vol met politici. En die kwamen allemaal aan het woord. Helaas wel allemaal tegelijkertijd. Wie willen we dat er de volgende minister-president van Nederland wordt? Daar komen we misschien straks nog even. Ja, wat trouwens heel bijzonder is, wij hebben verkiezingen. Ik hoor dit nu de hele tijd. Maar ik denk dat jullie hebben zo'n waardeloze, zo'n verschrikkelijke Kunnen de mannen even een tijdje in de mond houden? track record hierop. Want het kabinet heeft de afgelopen... Je bent campagneleider, ook voor jaar 21, toch? in het zadel geholpen. Die komen dan zwaar bedrogen uit. Maar wat krijgen ze dan? Als je kijkt naar dit sommetje... Even vanuitgaan dat we daar nog zitten, dat er 570 ondernemers zijn. Je moet uitzicht hebben op 3 bomen. Het ligt nu al een bouwproject in Haarlem. Mooi debat. Standpunten zijn helder. Ik denk dat ik weet wat ik ga stemmen. Nou, politici waren ook weer veel op straat te zien, zoals Rob Jetten. Die werd geïnterviewd terwijl er een wesp op zijn kraag landt. Omdat ik het nu kon combineren. Een hele stuk ervaring in Den Haag, maar nog altijd wel die frisse energie en de zin om er tegenaan te gaan. Oh, dat beest kruipt naar binnen. Oh. Mag ik die wesp trouwens nog eens zien? Kunnen we even beter kijken? Ja hoor, PVV-sjaaltje. Dacht ik het niet. We lachen. Dit was ook het weekend om de straat op te gaan en de laatste kiezers te overtuigen. En dat proberen ze dan ook allemaal. Ze gaan het hele land door, van Apeldoorn tot Amsterdam. Zou ik u een flyertje mogen meegeven? Allemaal door weer en wind, alles om die zwevende kiezer te overtuigen. Wauw, Mirjam Bikker richt zich nu zelfs op de zwevende zuigeling. Dat is wel echt een langetermijninvestering. Maar soms kwamen de kiezers naar haar toe. Je kwam helemaal aanrennen. Ja, ik kom helemaal aanrennen, ja. Ja, zo'n fan van Mirjam Bikker. Ja, nou, ik hoorde van een bron. Mirjam Bikker staat hier in Amersfoort. Snapchat, naar wie gaat hij? Ja, niet iedereen. Nee, ik heb hem nog niet gehad. En ook Eddy van Heijem van NSC was op pad. En zijn partij staat nu op 0 zetels in de peilingen. Dus dan telt echt elke stem. Wij zijn van de partij van Pieter Omtzigt. En wij willen heel graag door met ons belangrijke werk in de Tweede Kamer. En daar hebben we uw steun ook voor nodig. Fantastisch, geweldig. Ontroerend. Nou, ik wens u heel veel succes.
Ontroerend, hè? Mazzel. En dit was dan nog zijn vader, hè? Wat ook kan helpen bij het binnenhalen van zwevende kiezers... cadeautjes. Hier, Volt bijvoorbeeld, die deelde zaterdag condooms uit in Amsterdam. Zo dom, hè? Dan krijg je dus nog minder Volt-stemmers. CDA-lijsttrekker Henry Bontebal koos voor een ander cadeautje. Meneer Bontebal, zijn we nog fit? Ja, zeker. We moeten nog 4 dagen knallen, dus we gaan hier worstenbroodjes uitdelen. Ja, dat is lekker, worstenbroodjes. Ik liep daar toevallig langs. Ik heb ook een worstenbroodje gekregen van Bontebal. Hier, kijk. Volt condoom. Maar wat heb ik dan met dat worstenbroodje gedaan? Oké, maar goed. Condooms, worstenbroodjes, is er nog meer gratis shit? Hallo, mag ik u een kerstbal geven? BBB kerstballen. Dat is natuurlijk omdat ze over hun piek heen zijn. Er waren ook veel debatten. Gisteravond was het Jeugdjournaal debat. En daarin mogen kinderen vragen stellen aan de lijsttrekkers. Hoe gaat u om met uw bekendheid? Nou, wat vaak gebeurt is dat mensen me op straat wel herkennen. Maar ook soms niet precies weten waarvan. Dus laatst zei een mevrouw tegen mij... Ze zei, hey, ik ken u. U werkt toch bij ons bij de Kruidvat? En toen zei ik maar, ja, dat klopt. Ja, Jessicus die bij de Kruidvat werkt. Hè? Dat zou na deze verkiezingen ook best wel eens waar kunnen zijn. Alle lijsttrekkers die kregen een vraag. Dus ze hadden ook een kind gevonden dat zogenaamd een vraag had voor Eddy van Heijem. Was wel een goede vraag trouwens. Stef heeft een vraag voor meneer Van Heijem. Wat zal u doen als u kon tijdreizen? Cool. Waar zou Eddy van Heijem heen gaan als hij kon tijdreizen? De oude Egypte, Jezus ontmoeten, baby Hitler vermoorden... of gaat hij naar de toekomst? Wat is het nou? Vertel. Nou, dan zou ik misschien wel terug in de tijd gaan... en misschien een aantal dingen anders doen, een paar jaar geleden. Ja, hij wil naar een paar jaar geleden. Ik denk naar het moment dat hij gebeld werd door Pieter Omtzigt... zodat hij hem nog op tijd weg kon drukken. Of nog handiger, hij reist meteen naar dit moment... Pieter Omtzigt functie elders. Hè? Want als dat niet was gebeurd, dan was Omtzigt niet afgesplitst... en dan was NRC er nooit geweest... en dan zou die foto er dus zo uitzien. Dit weekend was ook het debat van het Zuiden. Dat is het debat van Brabant, Limburg en Zeeland. En een van de deelnemers was Jimmy Dijk. En die hadden tot nu toe nog niet zo heel veel gezien. Dus die greep zijn kans en hij ging er lekker fel in tegen Wilders. Nederland heeft er schoon genoeg van die nep-socialisten als u... die alleen maar zeggen, kom er allemaal binnen. Dit is precies clown Bassie die aan de macht was. En huilen, jongen. Kom op, zeg. Wat? Clown Bassie die huilt, dat is leuk bedacht. Maar Jimmy, doe hem dan goed na. Toch, Bassie huilt zo. Mini, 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 mini. Niet... Ja, toch? Wat? Hier. Ik kan het bewijzen. Kunnen we even kijken? Hier, kijk. Ja, dit is Bassie. Jimmy Dijk nog een keer. En sorry Jimmy, hoe denk jij dit land te kunnen leiden... als je niet eens een geloofwaardige clown Bassie in huis hebt? Dit was voor mij echt de gamechanger van deze campagne. Echt, hoor. Ja. What the fuck? Oké. Nou. Tijdens het debat gebeurde er trouwens nog iets opmerkelijks. Een kandidaat-Kamerlid van JA21 werd uit het publiek verwijderd... omdat mensen dachten dat hij de vegan streaker was. Ik weet niet of je die nog kent, de vegan streaker. Die verstoorde afgelopen donderdag nog de uitzending van Eva Jinek. Oh, daar komt iemand aan. Ja. Ja. Eva, 1 minuut spreektijd voor de dieren. Het gaat altijd hier af. Ja. En dan denk je, hoe kunnen ze die JA21er nou verwarren met deze streaker? Maar het is niet zo heel gek. Want kijk, dit is JA21-kandidaat Kevin Nuiten. En dit is dus de vegan streaker. Of andersom, nu weet ik het ook niet meer precies. Maar okay. Kevin Nuiten dus. En die mocht daarna gelukkig snel weer de zaal in. Kevin, alles goed? Hey, zeker. Hey man, wat gebeurt er? We zijn er weer. Ja, ik werd ineens uit het publiek gehaald, want ze dachten dat ik de vegan striker van Eva Jinek was. De vegan striker van Eva Jinek, ja. Ja, niks aan de hand hoor. Ik moest alleen alles uitdoen en een string een paar rondjes rennen. Maar toen zagen ze dat ik hele andere tekst op mijn buik heb. Nou, en dan is er ook nog een enorme rel met Frans Timmermans en de PVV. Partijleider Frans Timmermans van GroenLinks-PVDA gaat aangifte doen tegen de PVV van Geert Wilders. 2 PVV-kamerleden zouden met AI deze nepbeelden van Timmermans hebben gemaakt.
en via een internetpagina hebben verspreid. Ja, Timmermans gaat aangifte doen vanwege nepbeelden. En dan denk je, hoezo wordt hij dan gearresteerd? Maar dat is dus nep. Maar wat is er gebeurd? Nou, er was een Facebookpagina waar 2 PVV-kamerleden allerlei xenofobe plaatjes op zetten. En dus ook AI-plaatjes van Frans Timmermans. Hier, kijk, dit soort shit. Waar mensen dan weer op gingen reageren met doodsverwensingen aan Timmermans. Hier, ik hoop dat iemand hem neerschiet, touwtje om zijn nek en bungelen maar... en zijn kop eraf voor oplichting en landverraad. Jezus. En ja, dit soort plekken bestaan helaas op internet. Maar deze pagina werd dus beheerd door 2 kamerleden... die de boel expres ophitsten met nep-afbeeldingen... en vervolgens de doodsbedreigingen lekker lieten laten staan. Dat waren Michael Boon en Patrick Krijns. Dat je denkt, haal die domme Krijns eens van je boon. En dan kun je nog denken, het zijn geen gewone Kamerleden, het zijn PVV'ers. Die mogen zelf niet nadenken, want hun partijleider is een soort dictator. Maar die partijleider is de zwaarst bedreigde man van Nederland. Als één partij beter zou moeten weten, dan is het toch de PVV. Trouwens, ik wil die heren niet tekort doen. Ze hadden op die Facebookpagina ook nog, en dat vond ik netjes, een heel chique disclaimer. Kijk, alle berichten van deze pagina zijn nooit bedoeld als discriminerend, haatzaaiend of oproepend tot geweld. Reageer respectvol, de politie leest ook mee. Lekker PVV. Ze leren hun kinderen ook nooit kleine hondjes te schoppen, want misschien hangen er wel camera's. Maar wat vindt Wilders hiervan? Nou, hij wilde geen vragen van de Volkskrant beantwoorden... maar een paar uur na het nieuws dat Timmermans aangifte ging doen... kwam hij opeens met deze tweet. Ongepast en ongehoord, ik neem er afstand van. Site is offline, excuses aan collega Timmermans. Wauw, oké. Op zich netjes, hij grijpt in. Maar toch even, hè? Want niet om cool te doen, maar naast de Volkskrant lees ik ook de Groene Amsterdammer. En daarin stond 2 weken geleden al dit artikel. Vanuit de PVV-fractie worden in het geheim met AI racistische ideeën gepromoot. En dat ging niet over bedreigingen, maar het was wel exact dezelfde Facebookgroep van diezelfde 2 Kamerleden waar dit soort AI-plaatjes op stonden, van allemaal mannen van kleur die een jonge witte vrouw lastigvallen. Nogmaals, nep dus. En die site was dus al bekend. En dat onderzoek heeft toen ook gewoon het nieuws gehaald. Die kwamen er dus achter dat achter die fansite geen fans zitten, maar gewoon 2 Kamerleden van de PVV, onder andere Michael Boon. En ze konden de prompt zien. Ja, de journalisten van De Groene konden dus zien welke prompt, dus welke opdrachten die PVV'ers hadden gegeven aan AI-plaatjesgenerator Sora. En tuurlijk, ik weet dat achter elk triest kutplaatje een triest kutprompt zit, maar het is toch wel schokkend om het zo letterlijk te zien. En een beetje grappig. Dan vroeg Michael Boon bijvoorbeeld dit. Maak een afbeelding van een Nederlandse gezin. Oké. Ze staan voor hun huis. Er hangt een Nederlandse vlag uit. Het is een realistische foto. Nou, Sora komt dan hiermee. Leuk gezinnetje. Ziet er prima uit. Kereltje met rood haar. Meisje, helemaal goed. Ik geloof dit. Maar de PVV niet. En dat zijn perfectionisten. Dus hun volgende opdracht was... maak de moeder blond. Geef de zoon lichtbruin haar. Bij de PVV hebben ze niet zo op jongens met rood haar. Benieuwd wat dat gaat doen met de peilingen van Gijs Rademaker. Nou, dan krijg je dit, maar ze waren nog niet klaar. De volgende instructie was, ze zien er te nep uit. Laat het meer lijken op een echte foto. Oké, nou prima, krijg je dit, net ietsje echter. En dan, het meisje, maak haar knapper. Wauw. Meisje van een jaar of 10 dus, hè? Maar oké, nou, dan krijg je dus dit eindresultaat. En dit is blijkbaar wat de PVV wil. Geen mensen met rood haar en alleen maar lekkere Arische vrouwen. Maar dit hele super gênante kijkje achter de schermen van die Facebookpagina... was dus al 2 weken bekend. Ook bij Wilders. Want natuurlijk heeft De Groene om een reactie gevraagd. Sterker nog, al in december vorig jaar schreef De Groene... dat Michael Boon zich bezighield met dit soort gore Facebookpagina's. In december vorig jaar al, hè? Dat is zo lang geleden. Toen zag AI Wilders er nog zo uit. Wat de fuck is dit? Nou, toen is Michael Boon gevraagd of hij achter die Facebookpagina zat. En toen zei hij dit. Ja, voorzitter, heel kort. Dus vlak voor dit debat een bericht verscheen van de Groene Amsterdam waar mijn naam in staat. Ik heb vluchtig gelezen. Ja, ik ben het niet. Ik ken de pagina's niet, dus kan er weinig over kwijt. Oké, dus u zegt, ik sta daar niet achter, ik ben daar niet een onderdeel van... en ik zou daar nooit aan bijdragen. Precies. Dank u voor deze verheldering. Dus hij heeft gewoon in de Kamer staan liegen over zijn rol bij die nepafbeeldingen. En dit was dus in december en Wilders moet dat hebben meegekregen. Maar pas nu Timmermans aangifte doet, biedt hij opeens zijn excuses aan... en neemt hij er afstand van en is die pagina offline gehaald.
Maar oké, goed nieuws voor Boon en Krijns. Ze mogen van Wilders wel gewoon bij de PVV blijven. En ze staan dus ook weer op de lijst. Dus als straks PVV weer lekker groot wordt... komen deze 2 treurneuzen gewoon weer in de Tweede Kamer. Dit is toch om te huilen? Of wacht, ik bedoel... Het was zo fijn!